Code reed sloeg woensdag 4 februari de klok in Noordoost-Friesland. Het wie haast overal schippenglad. Deze waarsomstandigheden komen haast neer voor. Ondernemers in Zusterveen moesten dan ook even skekelje. Een soort van haar personeel kon net veilig op het werk komen, maar ook de klanten bleven thuis. Ja, het is volle minder druk dan zoals. Maar ja, dat 4 weken naar de oosten wachten. Dus daarom heb ik bewustzijn in uw personeel van blijf lekker thuis, want er komt toch weinig op uit, denk ik. Ik heb vanmiddag 2 klanten gehad. Terwijl we oors op zo'n wijze mij toch wel een 15, 20 klanten binnenkrijgen. En nou runnen jou deze intertoys al zo'n 89. Ga je dit jeder iets mee maken? Dit dat we echt de ezel hier in Sasfamiana ga ik nog net jeder mee maken. Nee, dat klopt helemaal. We gaan eigenlijk nog net een jaar gehad dat we mij om al woorden iepen gaan. Om het waar. Nee, dat is van mij nee. Ik van een heel soort inwoners van de gemeente Akarspelen rond de dijk krekt even oors. Echt balen. Ja. Ja. Waarom? Nou, ik zoek naar meer werk, maar ik dwarde net. Dus ik moest afzezen. En dat vond ik net zo leuk. Want ja, je hebt wel een verantwoordelijke baan en je wil graag steen. Maar helaas, ik dwarde er net terug. Binnen blijven tot het weer een beetje begaanbaar is. En dan, nou ja, gewoon weer je ding doen. Het werk ging niet door. Ik heb wel gewerkt, ja, maar ik ben gewacht tot het veilig was. Hoewel een soort mensen oerskekelen op het ouderwetse thuiswerkje, Rob van Oren de plicht. Ik werk je zelf ook in de supermarkt, dus ja, dan moet je wel hinnen. De schappen worden net vanzelf vult. Nee. En de winkels hier het een beetje rustig, Joert. Wie je dat de BMX had? Koers de kanonnen afzetten, in principe. Ja, dus ja. Maar ja goed, om toch die mensen die wel willen komen toch te bedienen, dan moet je toch helpen. Hè? Het tintoors. Ja, dat hebben we wel heel zielig goed aan en we kennen wel hem goelen. Maar tintoors, ja, het waar, ja, nou, we doen er gewoon niks. 0,0.